Nou, goeie. Zo. Goedemorgen. Wat is dat dan? Ik ben hier aan het sorteren. Oké. Komt correct van het wetter. Ja, dat klopt. Goeie vangst. Oh, dat komt wel aardig. Ja? Ja, zeker. Ik weet niet, dus daar ben ik blij mee. Dat is het vaker. Alle dagen. Oké. En dit is niet plakjes, is maar. Ja, dat klopt. Het chukken maar. Ja, alle visjes hebben hun eigen stukje. Ja. En hoe gaat het met die iel? Ja, is het best, dat kustwoord zit er ongeveer in. Dus dit is van Joel. Ja. Jezus. Ja, van een weekend weer een keer dan hiet maar 4 kilo. Oké. Dus, en dan dus liekevolle voeten. Ja, hè? Ja, dat ze met de was wij maar, anders dan vangt ze net. Nou, maar we hebben van die net zo vol geluk met waar eigenlijk. Oh ja, Ja, dat is steeds scheelt. van het blakke waar, dan vangt net zo goed je dan. Plakken waar. Ja, dat is vast te stil. Het is vast een mooi weer eigenlijk. Ja. Dus nu komt er wel wat vangst dat het een beetje waait. Maar is die hele leven al visken? Nee, dit is nou het size, ja, volgend hier size hier. Komt ze erbij dan? Nou ja, dat hek via familie is dat kwam. Nou, en zij best er wat in kwam en van liet ze gewoon visje eigenlijk al. Maar dan net een beroepsmatig zeg maar. Maar met de hengel een soort, altijd wel op het water. En zij groeit er wat in en dan vind ik dat mooi. Ja, en dan heb je geluk dat dit kwam mij. Maar Ja. wat vindt hij zo mooi aan dan? Ja, dat is gewoon het vrijwijzen op het water. En het mooiste is als alleen nog weer op een maag. Als het stormt of net, maar dat maakt het niet uit, maar dan ben ik gewoon in die elementen, ja. Dat is het 6 dagen in de week? Nou ja, ik was zo'n. Ik zon, Ja. Gewoon. Hoe shutting daar je er dan uit? Nou ja, ik begin met koffie en dan doe ik de hoen uit. Nou ja, dan ging ik naar de boot aan. En dan denk ik vaak even. Oh, dan wil hij net. Nou, wat het leeg is. Maar nee, dan ga ik naar de eerste voetend aan. En dan shift vaak wel een beetje, nou ja, wat er vangst wordt, zeg maar. En Joet zit het er goed uit in ieder Ja, geval. joh, dat is leuk. Ja. Zo is het ook een duivelfut. Ja, zeker. Dan ben ik samen uitvisken, daar zie ik niks aan. Hè? Nee. Het dan die quotavol is quota? best ophouden, Ja. dus ja, dan... Het is Joet nog meer doen dan? Nou, ik zal aanstaan even naar mijn zoon daar. Die is aan het voetballen. Had ik het nog uit op die? Maar het is via net meer in de vis. Nee, je hoort net. Dus is er nog een hele noffelijke dag dan? Ja, nou, je merkt.